Henk de Jong is geen Hans Kazan. De rentree van de magier uit Bornburgum zwargt het nog net voor 3 punten van het Cambuur verleer. Maar je 3-2 van NAC Breda. En Heerenveen zei Riede Harenta op het treffen mooi AZ. Mijn naam is Arie de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het is NAC Breda dat op voorsprong komt. Het leidt hier aan de linker of de rechterkant in de verdediging bij Cambuur. Hoe is het dan mogelijk? Tom Boeren, de oudspits van Cambuur. En die rost hem heen in het dak van de goal. Is dat geen goede speel voor NAC? Dan moet je dat terug, dan wordt het heel gevaarlijk. Ja, zit hij er weer in. Oh, jongens toch. Dan zit hij er weer in. Oh. En dan is het 2-0 voor NAC Breda. Allemachtig. Ik kan er kop weer. Ja, dan rent er weer krek hier voor me los. En die bal die gaat trek in. Het is 3-0. Jongens. Het is 3-0 van NAC Breda. Onvoorstelbaar. Cambuur doet wel wat erom. In de 57e minuut is het 3 hier weer een prachtig doelpunt van Michael Breik. Ja! De 3-2. Cambuur komt nou toch heel dichtbij. En op een ei is het Michael Breik die het bij een volley aan met de muis in. Cambuur zit weer met lege handen. Maar weet één ding, Henk de Jong is waarom en is net eerder verslaan, dus dat de wedstrijd spelen is. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor. Geert van Thun, Roelofs de Vries en, ik zeg het elke week, een speciale gast. Luc Brouwers, middenvelder van SC Heerenveen. Mooi dat je er bent, Luc. Ja, dankjewel. Want je komt uit Helmond, Brabant. Denk je er nog wel eens aan? Want ja, daar brandt nog licht. Ja, dat zeggen ze wel. Ja. Nee, ja. Brabant, dat is toch wel mijn thuis. Ik ga graag naar Den Bosch toe en naar Lieshout, waar ik ben opgegroeid. Dus ja, Brabant is wel, daar voel ik me wel Ga thuis. ik naar het carnaval? Ja. Ja, hè? Ja, zeker. Ja. Ja. Mooi, hè? Ja, maar vermaak je hier een beetje in Friesland? Want ja, wij Friesen zijn stug, lopen allemaal op klompen, werken op het platteland. Zijn niet gezellig. Ja, daar heb ik allemaal nog niet zo heel veel van meegekregen. Nee, het valt mee tot nu toe. dat valt, ondanks de resultaten valt dat me nog wel mee, hoor. Oké, ik heb trouwens ook wat vooroordelen over Brabanders opgezocht. Ja, die zitten er vast Ja, bij, ja. ze komen vaak te laat. Klopt dat? Ik was vandaag op tijd, dus... Ja, maar zeker. mooi, dat was netjes. Brabanders zijn snel tevreden. Nou, ja... En de vrouwen drinken er allemaal bier. De vrouwen, er wordt wel heel veel bier gedronken, ja. Ja, hè? Van man en vrouw, ja, Oké. zeker. Waar heb je het meest over verbaasd hier in Friesland, nu je hier bent? Nou ja, eerlijk gezegd, ik woon nog in Utrecht. Dus eigenlijk rijd ik elke dag op en neer vanuit Utrecht naar Heerenveen. Dan train ik en in principe rijd ik dan weer terug. Dus, weinig gezien van Friesland. Dus op dit moment nog wel vrij weinig gezien van Friesland. Voelt je meer Utrechter dan Fries? Nou ja, Utrecht voel ik me ook niet hoor. Maar dat had natuurlijk met mijn vorige club te maken. Ja. Maar het stugge inderdaad, wat wel vaak gezegd wordt, dat heb ik nog niet ervaren. Dus dat is dan misschien iets positiefs. Ja. Nou, als je moet kiezen, een worstenbroodje of zoekenbollen? Ja, daar ga ik toch nog wel voor het worstenbroodje. Ja, want je was er eigenlijk nog maar net bij Heerenveen. En toen zei je gelijk van, het mag hier allemaal wel wat pittiger, hè? Zullen we er ook een pittige uitzending van maken? Ik vind het goed. Ja, toch? Goed. Ja, graag. Want We hebben hoge verwachtingen. Ja, want sinds jij wat gewicht bent verloren, Roelof, is het Ja. pittige, het scherpe bij jou er ook wel een beetje vanaf, hè? Oh, Ja, ben je ook een beetje pittig vandaag? Een beetje scherp? is er een kausaal verband tussen die twee, Geert? Ik zie dat totaal niet, maar Nee. het nou zou ja. kunnen zijn dat onze patholoog anatoom Arie de Boer hier heel eigen gedachten over Hij heeft zelf vaker Je weet dat conclusies Je waarvan weet je het niet, denkt... je weet Hij het had niet. Je weet het het alweer niet. Ja, je over weet de het niet. magier van Bornburgum, had hij net al over. Ja, want die pak ik er even bij. Nou, De definitie, ik heb nog meer opgezocht, jongens. De definitie van een tovenaar. De definitie van iemand die beschikt over bovennatuurlijke krachten en deze ook kan beheersen. Maar goed, Henk is nog geen Tita Henk, hè? Nee, dat is hij absoluut niet. Henk is geen tovenaar. Nee. Of is het ook een beetje naïef om te denken dat Henk maar hetzelfde spelersmateriaal nou in één keer wel wedstrijden Ja, winnen dat kan? is, nou ja, had je dat verwacht je dan is dat een tikje naïef bovendien. Had je weten dat er een man of 5 net wie een, er wie een interlandverplichtingen van Uldrikis, van Sekou Silla, van Verder de Jong, toch niet een onbelangrijke Ja, de middenvelder. vervanger van Ryan Gravenberg, zei ze dan altijd. Precies, en eerste twee spelen die dat moet ik nog maar wie je trouwens. Milan Smits viel nog uit in de spits, vol vrede op een training uit. Ja, dan mis je toch wel
wel een heleboel hoor. Ja, maar ik voel het eigenlijk identiek eigenlijk als onder een wedstrijd van George Ulte. Want je komt eerst kansloos met 3-0 achter. Ja. Dan wordt het heel opportunistisch. Dan scoor je nog 2 keer, maar uiteindelijk steer je wel met lege handen. Precies, die maar sterk denken onder de wedstrijd in Emmen. Dat eindigde dan in 2-2 met het doelpunt van Wiebe Kooistra. Nou, daar kwam het nou krijg net van. Nee, Ja. goed. We gaan naar de stellingen, jongens. We gaan een aantal stellingen. Iedereen krijgt een aantal stellingen, Luc. En dan is het de bedoeling om zo kort mogelijk antwoord te geven. En dan kunnen we er altijd weer... Ja of Ja, nee? nee. We komen er altijd weer op terug. Luc, ik heb in 1,5 maand bij Heerenveen al meer plezier gehad dan in 1 jaar bij FC Utrecht. Op het veld wel. Ja. Roelof, Heerenveen heeft te veel betaald voor Luc Brouwers. Veel te veel. Ja, zeg jij. Geert, Henk de Jong liet Cambuur na trainingen al beter voetballen als onder George Ulte. Nee. Nee. Luc, ik scoor dit seizoen minimaal 5 doelpunten. Ja. Resoluut. Roelof, stiekem had ik de krulletjes wel willen hebben van Luc Brouwers. Ja, dat moet je ja zeggen. Ja, toch, vind ik ook. Ik heb zo'n ik plekken waar... Nee, ja. Oh, Ja, toch, zeg maar. natuurlijk, gewoon ja. Man, hartstikke mooi. Geert, Yes. Etienne Rijnen had gelijk als hij zei dat er genoeg kwaliteit in de groep zit. Voor de doelstelling van dit hier, ja. Oké, de doelstelling is 5 meedoen. spelen tussen plaats 5 en 8. Oké. En dan in de inline-competitie, hè? Is de Ja. doelstelling 5 en 8? Is dat echt al een doelstelling? Dat is uitgesproken door Henk. 5 en 8? Ja, dat is Henk. oké. Ja. Maar Henk, maar dat is, jongens, ik wil me zelf niet op het bord slaan. Ik ben licht astmatisch. Maar dat heb ik hier de hele tijd al op in de Nou, podcast. maar Ja, tussen 5 en 7, zei ik. 5, nou ja. Nou ja, dat vijf is eigenlijk wel realistisch. Dat is wel realistisch. Luister eens al die maar naar. 65. Ja, maar dit is het. Bij deze selectie is dit het. Jongens, ik heb nog 1 Heel stelling. mager, hoor. En de laatste stelling is voor Luc. Het is heerlijk voetballen bij Heerenveen. Ik ben namelijk het vriendje van de trainer. Het is heerlijk voetballen. Het is heerlijk voetballen. Maar je bent niet het vriendje van de trainer. Maar je kent hem wel goed natuurlijk, hè? Kees van Wonderen. Je hebt gewerkt bij hem bij Go Ahead Eagles. Hij wilde jou graag hebben. Ja, zeker. Dat is zeker waar, ja. Ja, want je bent veel gebeld door Andries Noppert. Want die zei van, kom alsjeblieft naar Friesland toe. Hoe vaak ben je gebeld door Van Wonderen? Hij heeft zich er vrij buiten gehouden, hoor. Oké. Ja, zeker. Dat is ook wel wat hij... maar ook een wens van mij. Natuurlijk is het handig als een trainer je graag ziet zitten en je erbij wil hebben. Maar we weten ook hoe de voetbalwereld in elkaar zit. En ik teken voor langer dan... ik teken voor 4 jaar in principe. 1+3 dan. Ja. Ja, dat kunnen er een hoop dingen gebeuren, ook met een trainer. Dus de club moet ook wel achter hun besluit staan. En niet alleen de trainer. Dus Maar wat was het belangrijkste argument dan voor jou om te zeggen van, ik wil naar Heerenveen? ja, ik denk dat ik 2 goede jaren heb gehad onder Kees. Hij liet me op een bepaalde manier spelen waar ik achter stond. Het elftal en ook persoonlijk. Utrecht was het voor mij ook wel, het perspectief was laag. Dus ja, dan denk ik dat dit voor mij een logische stap was. Ja, en je bent er sowieso vooruit gegaan als je het vergelijkt met FC Utrecht. Het kan altijd slechter, ja. Kan altijd slechter, toch? Ja. Nee, maar we kennen jou natuurlijk. Toen Heerenveen bij Utrecht speelde, dat was iets van de tweede wedstrijd van dit seizoen volgens mij. Toen zat jij een beetje in de overgang, dacht ik. Hè? Dat was toch Ja, een dat beetje was een lastige periode, ja. Ja, want, lastig hè? In principe was ik al wel redelijk rond met Heerenveen. Ja. Alleen er waren nog wat contractuele dingetjes tussen Heerenveen en Utrecht. Ja. Waardoor ik eigenlijk een beetje tussen wal en schip kwam te zitten. Ja. Dus ja, na de wedstrijd ben ik ook niet naar de kleedkamer van Utrecht gegaan. Maar ook niet naar de kleedkamer Ik heb je van niet gezien Heerenveen. daar. Nee, dus Nee. ik dacht, ik hou me er. Je zat op de tribune, toch? Ja, ik zat op de tribune. Nou ja, dat was gewoon een rare week. Want Ja. ja, op dat moment was je officieel nog speler van Ja. van Utrecht. Maar je wist eigenlijk dat het niet heel lang meer ging duren. Maar voor- dat Utrecht, man, dat is Ja. toch ook... Ja, die denken dat ze Europees voetbal halen op een slof. En dat En maar alle- komend weekend, Utrecht-Ajax. Het is Een Utrecht degradatieduel. Ajax. Ja. Ja, een degradatiewedstrijd. Het komt over als een chaos. Is dat het ook? Ja, dat wou ik ook Eh. weten. Hoe is het in die omgeving te verkeren? Want man, wat worden die verwachtingen? Ja, wat ik op- Utrecht heeft natuurlijk heel veel ambities. En die spreken ze ook graag uit. Ja. En dat kan, zolang je ze haalt, is dat geen probleem. Nee, Dan, maar anders krijg je het als een boemerang terug. anders krijg je het terug. En daar zijn ze denk ik de laatste jaren tegenaan gelopen. En beginnen met de uitspraak van Verzeumeren natuurlijk. Hè. Daar is het allemaal een beetje mee begonnen. Kampioen worden. Top 3 aanvallen. Oh, Top 3 aanvallen, ja. Top 3 aanvallen. Ja, Ja, ik ja, even denken wat het ook weer was. Dus toen werden de verwachtingen vrij hoog gelegd. En logisch als iemand zo'n uitspraak doet. Maar ja, op het moment dat dat niet waargemaakt wordt, dan gaat dat tegen je keren. En dat zorgt wel voor onrust binnen de club.
Ja. De supporters verwachten meer. Nou, dat wordt niet op de mat gelegd. Uiteindelijk eindig je 7e. Terwijl je hebt aangegeven dat je de top 3 aan wil vallen. Dus ja, dat zijn dan tegenvallende resultaten. En, En wordt het dan ook rumoerig in de stad? in de stad heb ik het zelf nooit zo ervaren. Dat het rumoerig wordt. Maar er zijn regelmatig dingen binnen het stadion gebeurd. Of dat je gesprek had met supporters. Die natuurlijk om uitleg vroegen. Omdat er tegenvallende resultaten waren. Dat is overigens bij elke club. Dat is ook bij Heerenveen, toch? Toen jullie 5 keer verloren. Toch weet ik, de witte zakdoekjes in de spreekkoren. En gingen ze ook in gesprek met de technische staf. Dat is ook de voetballerij. En daar moet je tot een bepaalde hoogte aandacht aan geven. Maar zeker niet aan meegaan. Maar omdat je de verwachtingen vrij hoog legt, is 2 nederlagen bij Utrecht wordt al wel heel heftig opgenomen, zeg maar. En, Nou, hoe lastig was het voor jou in de zin van... kijk, je gaat van Go Ahead Eagles. Je hebt 2 goede seizoenen bij Go Ahead Eagles. Je maakt een transfer, je pakt een paar tonnetjes meer, lekker. Je gaat daar spelen en je denkt, nou, ik ga nu bij een subtopper ga ik het maken. En vervolgens halen ze 18 middenvelders. Wat denk je dan? ja, wat denk je dan? Wat zou jij denken? Wat? Nou, ik denk dat wij op één lijn liggen dan. Nee, ja, weet je, Gloeiende. ja, op dat moment, in het begin werd er een beetje geschetst dat ik met Timber, die er destijds nog was, op het middenveld zou staan. Allebei een beetje een rol met veel dynamische rol, zeg maar. Dus, Alle streken dan een beetje voor. van de streken voor, maar een beetje box-to-box. Nou, en al heel snel werd ik die vaste 6. Dus die hele controlerende middenvelder die eigenlijk zijn eigen helft niet af mocht, bij wijze van spreken. Ja, en dat is niet hoe ik speelde bij Eagles. Dat is ook niet waar ik heel veel plezier uit haal. Dat voerde ik uiteindelijk ook niet uit zoals de trainer en de club zou willen. Omdat dat in mijn ogen niet binnen mijn kwaliteiten lag. En dat was een beetje waarin ik tussen zat. Ik speelde toch nog wel regelmatig. Maar niet op mijn positie en ook niet hoe ik... Het is al vrij snel door van dit wordt een verloren seizoen. Want je hebt 10 wedstrijden gespeeld volgens mij uiteindelijk. Nee, veel. Ik heb het toch nog wel... Hoe bedoel je, 10 wedstrijden? 10 volledige wedstrijden? Nee, ik denk dat ik wel 20, 21 basiswedstrijden heb gespeeld. Oh, zoveel nog. Ja. Oké. In totaal denk ik 28 Maar wedstrijden. we kennen jou natuurlijk van je periode bij Go Ahead Eagles. Toen scoorde je 7 keer. 8 keer volgens mij zelf. 8 keer? Ja, daar staat overal 7. Je staat over 7 keer, ja. Maar het was 8. Dus 8. Oké, nou dan maak ik daar nu een 8 van. Maar goed, als ik nu de statistieken erbij pak, bij Heerenveen heb je 6 keer meegespeeld. 5 keer basis, 0 goals, 0 assists. Hebben we het bonnetje nog, Luc? Heb je ook nog een vraag? Nee, maar wat is er aan de hand? Heeft het te maken met je nieuwe rol? Misschien. Ik denk dat we sowieso wel in een moeilijke fase zaten zitten. Waarin we niet heel veel kansen hebben gecreëerd. Ik denk dat ik nu hoger op het veld sta. De afgelopen wedstrijd tegen NEC stond ik wat hoger. Jij staat nu op 10. Haai op 6 en Ols op 8. Ja, dat is Dat is het eigenlijk een beetje, toch? Maar is 10 wel jouw ideale positie? Niet mijn ideale positie, maar ik denk dat ik binnen de rol die ik nu krijg, dat ik daarin wel zeker een meerwaarde kan zijn. In het druk zetten, in mijn diepteloopacties. Vind je echt dat je op 10 staat? Want ik hoorde je ook een beetje twijfelen. Ik zou zeggen, je staat niet helemaal op 10 namelijk. Ik heb daar binnen een bepaalde zone heb ik daar best wel veel vrijheid. Ja. Dus ik kan zeker soms ook uitzakken naar de zijkant in combinatie met Walmark, die dan ook wel neigt om naar binnen te gaan. Ja, dus zo heb ik ook wel een bepaalde vrijheid. Alleen dat is ook de afstemming die je moet hebben met in dit geval Patrick. Maar ik denk dat zeker wel, dat ik daar wel meerwaarde kan. Ja, want je beschrijft jezelf als een dynamische middenvelder die graag in beweging is en in het strafschopgebied van de tegenstander gevaarlijk wil zijn. Je wil graag doelpunten maken, niet te beroerd om te verdedigen en af en toe een tikkie uit te delen. Nou, daar weet Saroui intussen alles van. Maar denk jij meer aanvallend of verdedigend? Leuke opmerking. Ja. Wil je daar nog... Ja, ik zit even... klein Als je dan gaat tussenzinnetje. tellen hoeveel labels je opgeplakt gekregen hebt. Een vriendje van de trainer en een schopje... Ja, weet je, uit het is het team die en- labels die worden vooral door jullie opgeplakt. Ja, hoor. precies. Maar je mag daar best tegenin gaan, Luc. Nee, weet je, het is Pelle van Amersfoort is geen klootzak, toch? Moet zijn bek niet houden, toch? op sommige momenten is Pelle zeker een klootzak. Oh, ja, maar oké. op sommige momenten ben ik ook zeker een klootzak. Ja. En dat op is sommige wel momenten waar, ja. is de trainer ook een klootzak, bij wijze van spreken. Zo is iedereen een klootzak. En ik denk dat dat ook goed is.
Tot een bepaalde hoogte. Maar ook dat fragment met Pelle, ja, hadden we stijf bovenaan gestaan. Was er niks aan de hand hadden ze het zo gebracht dat van kijk maar de sfeer, het wordt op de scherp van de snede wordt er getraind. En dat is ook de reden waarom we bovenaan staan, bij wijze van spreken. Ja. En nu wordt dat gebruikt er is onrust binnen de club. Ga nu bij een gemiddelde Nederlandse ploeg, ik denk in het buitenland nog erger. Maar ook bij amateurs. Ja, als ik nu een amateurveld op loop en die zie ik kleine partijtjes spelen, wordt daar regelmatig gescholden naar elkaar. Maar Heb je er last van gehad? Voor de duidelijkheid, ESPN was toevallig aan het filmen op het moment dat jullie even een pittig momentje hadden in de training. Je zei, hou je bek, Pelle van Amersfoort, dat zei jij. Want wij vinden dat volgens mij hier aan tafel redelijk normaal dat het gebeurt bij een training, want we kijken wel vaker trainingen. Maar heb je daar last van gehad, dat mensen erover beginnen? Ja, weet je, het is op een gegeven moment wordt het op social media geplaatst. Ja. En dan krijg je natuurlijk een hoop mensen die denken van, nou, ik ga hem even een berichtje sturen. Ja. Hij zal het nog niet gezien hebben. Terwijl ik dat natuurlijk echt wel meekrijg, dat soort dingen. Nou ja, daar krijg je dan de ene lacht, de andere die is bereid om je uit te schelden en te denken van je moet eerst maar eens gaan presteren of weet ik wat voor opmerkingen je naar je hoofd krijgt. Nou ja, goed. Maar over het algemeen eigenlijk hetgene wat ik heb meegekregen was het van, die commentaar of die interviewer op dat moment, dat was de eerste keer dat hij naar een training is wezen kijken volgens mij. Want als dat zoiets nieuw voor je is, dan denk ik dat je niet vaak naar een voetbaltraining. Nee, dat denk ik ook niet. Maar de vraag die staat nog altijd. Zo simpel is wel. Nee, maar je moet er lekker uitzenden. Hè. Dat levert kijkers op. Hè. Het is een beetje drama. Dus ik snap dat wel. Dat Je moet het ook niet groter maken dan het is. Maar nee, maar dat wordt zo wel gedaan natuurlijk. Als je het uitzendt, maak je het groter. Dat is toch, dat gebeurt toch bij al die clubs. Dat er eens iemand eens zegt, hou je bek, man. Ja, maar moet je het dan ze niet zitten- uitzenden? Dat is ook wel weer een beetje raar. Zeg je? Dat moet je het dan niet uitzenden? Als je Ja, snapt natuurlijk veel wel. wat Je er mag gebeurt. wel uitzenden. Ja, je mag oké, het maar- uitzenden. Alleen dan wordt het natuurlijk op een dusdanige manier gebracht van oké, er is heel veel onrust binnen Heerenveen. Of dat soort teksten komen er dan bij. Oké. En dat is natuurlijk wel met een bepaald doel. Dat is niet om het gewoon maar uit te zenden, toch? Ja. Nou ja, wat jij met Pelle hebt, dat heb ik regelmatig met Roelof. Ja. Maar denk jij meer aanvallend of verdedigend? Op dit moment denk ik wel meer aanvallend. Ja. Maar zit het ook wel... Ja, kijk, je wordt... van nature ben je misschien iets meer verdedigend ingesteld of niet? Nou, ik denk dat ik een speler ben die allebei in zijn gedachten heeft. Dus ik ben iemand die ook zeker weet dat er gewoon een verdediging moet worden. En zeker in het huidige voetbal. Maar ik ben ook wel iemand die inderdaad, wat ik zeg, graag de 16 induikt. Dus dat er ook aangevallen moet worden. Maar of ik nou... als je het vraagt aan een Sarawi, die zou met volle 100% zeggen van ik denk eigenlijk alleen maar aan aanvallen, bij wijze van spreken. Ja. Ik denk dat de middenvelder over het algemeen niet specifiek denkt aan of alleen aanvallen of alleen verdedigen. Maar denk jij, Roelof, dat het middenveld bij Heerenveen voorlopig wel even zo blijft staan? Ja. Met Haaien, Olsen en met Luc? Ja, voordat Luc kwam had ik het eens een keer met Kees van Wonderen over. Ik zei, wat is nou voor jou het ideale middenveld? En wat zijn voor jou ideale middenvelders? En hij benadrukte wel heel erg dat hij graag dynamische middenvelders ziet. Dus hij had het ook niet zozeer over een echte 10, zoals je dat... in de tijd van Bergkamp, Liedmanen had je een echte 10 die dicht achter de spits staat. Vaak technisch vaardige spelers. Nou, hij heeft het vaak meer over spelers die box-to-box spelen, dynamiek erin hebben, kunnen scoren, maar ook een tikje kunnen uitdelen. Ja, en toen kwam Luc Brouwers. Toen dacht ik, die voldoet volgens mij wel een beetje aan die definitie die hij op dat moment, voordat Luc Brouwers kwam, ook uitlegde. Ja, maar ze hebben wel te veel voor hem betaald, zei je net. 7,5 ton is echt veel te veel. Zo gaat het verhaal, hè, dat het bedrag is. En ik denk dan als hij van Go Ahead naar Utrecht gaat en hij mislukt, groot woord, maar ik denk dat hij dat toch wel nog steeds het lukt hem net niet bij Utrecht, dan moet hij toch ietsje minder kosten als hij een stapje weer terug gaat. Dat vind ik wel. Ja, oké. Dus daarom vind je dat Heerenveen te veel heeft betaald? Ja. Oké. En als Nicolai dan misschien weer terugkomt in de basis, want die heeft 2 keer gescoord nu, hè, volgens mij. Ja. In ieder geval tegen Polen. In Polen, en volgens een hele mij belangrijke wedstrijd in Polen. Ja, scoorde hij de 1-0. Uiteindelijk werd het nog 1-1. Als hij dan terugkomt, misschien wel in de basis bij Heerenveen, gaat Pelle dan naar de bank? Of dan moet jij echt de concurrentie aangaan, denk ik, met Pelle. Ja, maar dat is voetbal, toch? Dat is voetbal. Zo is het. Nee, Ja, maar zo is het. tegen AZ hebben gaat meer Pelle dan van 11. Amersfoort, neem ik aan, spelen. Want daar is Kees mee begonnen bij Twente uit. En AZ is natuurlijk ook een goede tegenstander. En hij verwacht meer van de spits dan wat Nicolescu tot nu toe liet zien. En dat is natuurlijk ook een speler die iets meer in de 16 loert op zijn kans rond de 16.
Al hoor ik laatst de hoofdscout van Zandvliet. Kent Zandvliet bij Heerenveen in de podcast van Commentaar vertellen dat hij een van de meeste meters maakt. Nicolaescu, dus dat ook wel weer wat meevalt. Nou ja, Oké, ja, is dat zo? Loopt hij zoveel? Nou, ik denk waar de trainer heel veel waarde aan hecht, is het druk zetten, zeg maar. Dus en Pelle is daarin heel slim. En Pelle is daarin ook heel goed. Maar ik denk dat je niet moet onderschatten wat het voor zo'n jongen is om naar een heel ander land te gaan. Waar je de taal niet spreekt, waarin je even in een heel nieuwe groep komt. Dat heeft tijd nodig. En op de trainingen zie ik hem regelmatig dingen doen dat ik denk van ja, je bent gewoon een hartstieke goede speler. En je bent heel doelgericht. Hij kwam anders wel met de nodige bravoure naar binnen. Ja, dat Maar heb dat ik is toch begrepen, mooi? maar Dat dat is is toch wel misschien ook een beetje die cultuur. Hè? Dus een beetje bluff zit er misschien bij, maar dat mag ook. En ik hoop dat Is hij ook in de groep ook zo een beetje? Want hij kwam binnen met de woorden van I will kill the league, you can give me the ball and I will score from every corner. Ja, dat is wat ik heb gehoord, ja. Maar zo is hij in de groep in mijn ogen niet. Hij is heel rustig. Maar jij zegt nu ook gewoon in de podcast, ik scoor minimaal 5 keer. Dus eigenlijk Zeker, maar we hebben ook nog wel wedstrijden. is het dat. Zal ik zeker niet 5 ontkennen. keer is ook wel redelijk. Ja, vind je dat wel? We Ja? houden het toch wel. Je hebt Wat een goed zei seizoen bij Go Ahead Eagles gehad. Dat waren er 8. 8. Mihun Mahi, ken jij? Heb je natuurlijk nog Ja, daar heb ik mee in het elftal gezeten, maar was vooral heel veel geblesseerd. Die kwam hier. Toen was hij nog steeds vooral veel geblesseerd. Die zat hier op dezelfde stoel. En die zei toen hoeveel? Ja, ook 10 5 toch? volgens mij. Nee, 5. 5. Hij ging minimaal 5 keer Ja. scoren. Maar goed, dat Hoeveel waren werden nog er? 1. Volgens mij scoorde hij nog Ja. 1 keer. Maar dat waren de laatste 8 wedstrijden, inclusief Ja. play-offs voor Cambuur was dat. Maar ook, weet je, het is het jaar van Eagles. Dat was een heel mooi jaar. En daarin heb ik ook heel erg genoten. En dat was een goed jaar van mij. Maar als je ook gewoon überhaupt kijkt naar mijn statistieken, sta ik niet per se bekend om diegene die zeg maar jaarlijks er 10 in ziet. Nee. Dus Maar het in is dat heel ene jaar, toen wilde iedereen jou hebben in coach van het jaar, hoor. Ja, een zeker. Maar middenvelder ja, die je hebt doelpunten zo maakt. altijd misschien dan dingen die allemaal goed vallen. Ik heb de maand november, dacht ik, heb ik 4 keer geschoten en gingen er 4 in. Ja, dan moet het ook gewoon allemaal een beetje meezitten. En ik zeg niet dat ik misschien ver boven mijn niveau heb gespeeld. Maar ja, je hebt wel van die jaren dat het gewoon zeg maar allemaal even goed valt. Dus ja, het is niet per se dat ik degene ben waarvan je nou denkt van ja, die staat aan het eind van het jaar aan de topscorerlijst van de Eredivisie. Alleen, ik denk wel dat op het moment dat ik de vrijheid krijg om de 16 in te duiken, dat ik hier en daar zeker wel mijn doelpuntje mee pak. Ja, jij wilde dus 5 scoren. Degene die al bij Cambuur op 6 staat, dat is Michael Breij. Ja, want die schiet, als die op goal schiet tegenwoordig, dan is het Kali Kassa, hè? Vliegen ze er wel in, hoor. Ja. Ja. Hey, we weten natuurlijk hoe Henk de Jong voetballen wil, hè, Ja. wat zijn visie is. Zeggen ze dat al een heel lied beetje waarom Ja. dit is de eerste wedstrijd? Ja, dat zeg ik waarom. Dat zeg ik waarom om de manier waarop de opbouw bezocht wordt uit te vieren. Dat wil zeggen dat dan een van de centrale verdedigers, in dit geval Bergsma, die stapt uit naar het middenveld. Die creëert op het middenveld, wil hij de overtal creëren. Smalt maar dan opdribbelen, rustig blijven, net jij eraf spelen, dat er uitstapt wordt. Door het zinstander, dat idee van Henk, dat zeg ik heel Maar sterk. die Olly wel heel stroperig, hè? Gaat weer naar wat stroom. Zie je een tempo in? Nee. Maar ja, jongen, dat is correct. Maar Ja. Vind je de slechtste eerste helft die ik tot nou al live zie? Ja, ik heb ze nou, toch wel nou echt ga ik de wel, helft van de wedstrijd in het live check in, ja, omdat in nou het ja, live check binnen. ik heb, Maar- we maken een brugje. Ik heb de trainer dus wel vragen als hij mij vond of Cambuur in de eerste helft net onder de ondergrens zakken is. Oh, dan praat ook ik zelf altijd naar de instart. Ja, instart? Oké, instart. Ik zou naar de tweede helft. De eerste helft hou ik het verlenen. Dat is duidelijk. Hè. Te weinig lef. Ik net het idee had om echt uit te spelen. Hè. Dus tegenstanders op te zieken en dan te spelen. En oer te slaan. Dat we eigenlijk, ja, ik zonde en dat we die 2-3-0 zien krijgen. Dat is echt, ja, dat is echt een ploeg die even een pikje verlenen had. Maar als nou de hele wedstrijd wat beter was. Hè. Dus vanaf het begin. En ik dwast werd de voetbal. Ja, dan maar we dit soort wedstrijden niet winnen kunnen. Vies je dat je hem in de eerste helft eigenlijk al een periode door de ondergrens zakken binnen? Want het voelt helemaal deer. Ja, dat wie vooral even. Zo, er gaat een trainer voor. Dat is mijn ploeg doordat ik wil. Hè. Die jongens winnen wel gek met Sjors. En andersom ik, Sjors met de jongens. En ik ga er voort. En dan komt een andere trainer. En ik doe helemaal net raar. Ik doe net raar door Sjors, ik doe net raar door de jongens. Maar dan komt ze achter en dan verhoort het er al even wat. Hè. En dan komt ze 12 achter. Ja, dan worden de jongens ik bang. Dat kan ik volledig begrijpen. Ja, hoe staat het ook begrepen dat die jongens een beetje benauwd Nou worden? ja, als je, er sloept er wel wat in het elftal van, nou ja, 1-0 achter, daar gaan we weer.
En dan werd het 2-0. En dan tekst, nou oké, als het nou 2-0 bleef, dan kunnen we in de rest kunnen we dat nog een beetje goed recht zetten. En dan is het op slag van rest nog eens een keer 3-0. Waar een matig verdediger natuurlijk, die kwam er, die centrale verdediger, een keer zijn inkopen. Dus eigenlijk was deze van de eerste helft de 100 kaart van George Ulte nog een beetje hoe deze wedstrijd. Ja, het weer wat 0-2 wedstrijd. Maar die had natuurlijk echt heel vaak. Zelfs dit was de schuld van Charles Ulte. Dat is eigenlijk een beetje jullie conclusie. Campagneteam Henk de Jong. Nee, absoluut niet. Ik praat niet over schuld. Het is de onderverantwoordelijkheid van Henk de Jong. Deze wedstrijd spelen. En in deze wedstrijd vond ik dat ze de eerste helft een bepaald gedeelte onder de ondergrensvoetbal hebben. Ja, en de tweede helft zegt al wat meer de hand van de meester. Nou, dan is dat de trainer, is dat in dit geval Henk de Jong. Is dat helder wezen? En de tweede helft zegt echt de hand van de meester. Maar in de tweede helft, dat is wat hij wil doet. Hij helpt er wel risico's 3 man aan. Ja. Waaronder... Wat? Wat laat is het Ja, hij zit nog krek net. Wat? Wat de handjes onder de tafel. Ja, Wie? Ja, Geerts is het. Die wisselt van Henk Wien, fantastisch. Nee, helemaal. Dat Daardoor is speelde toch? Ja. Nee, maar Nu even Roelof... voor de duidelijkheid ook een duiding. Ja. Hij is pro Henk de Jong. Dus hij vanaf het begin van dit seizoen zegt hij Henk de Jong moet op plaats van George Ulte zitten. Nou, dat zegt hij vanaf het begin. Dus nu zit hij er en dan verliest Henk. Maar Henk blijft fantastisch. Ja. Dus dat is een beetje de Nee, duiding. maar weet je, van, Een beetje de jullie Roelof vindt mij de verkondiger van het Henk de Jong evangelie. Ja. En Roelof is natuurlijk zelf voorzitter van de Kees van Wonderen fanclub. Dat steken we niet zo stoelen of banken. Zo ben ik gevreemd. Andor zit ook regelmatig aan deze tafel. Die is meer van hoe de wind waait, waait mijn jekje. Maar ik kom al echt heel lang bij Cambuur. En hoeveel trainers hebben we wel niet meegemaakt? Oh, mijn Popovic, Sander, Theo Verlangen, Dijkhuizen, Rob Maas. Theo de Topper werd Theo de Topper. Maar we gaan Toyo Tobbe, Jurie Koolhof. Voordat we geschiedenis Maar krijgen, we gaan het doen. van al die trainers... Rob Maas. Van al die trainers, hoeveel trainers hebben Cambuur leuk laten voetballen? Dat zijn er niet zoveel. Nee, maar dat zijn twee verschillende dingen. En dat kun Nee, jij laat niet me nou los even van- mijn verhaal afmaken, Rolf. Want ja, ik laat jou soms ook, ik laat jou soms ook Je wel eens stelde toch een uitpraten. vraag? Nee, ik heb geen. Ja, een vraag aan Geert. Nou. Geert gaf geen antwoord. Korbach was altijd spektakel. We hebben Dwight Lodewegens gezien met assistent Henk de Jong. Was leuk voetbal. We hebben Arne Slot gehad met Sipke Hulshoff. Fantastisch voetbal. Was leuk voetbal. En Sandor en Henk. Dus ik ben gewoon heel blij dat Henk nu weer terug is als hoofdtrainer bij Cambuur. Omdat hij gewoon een bepaalde visie heeft. Dat het ook weer leuk is om naar Cambuur te kijken. Daarom ben ik blij dat hij weer op zijn plek zit. Ja, en dat vind ik ook. Alleen, jij kan het niet loszien van het presteren van Charles Ulte. Nou ja, weet je kan het sneu vinden van George Ulte, maar als je van de 30 wedstrijden de 20 verliest, ja, ik bedoel, dat is voetbal, of niet, Luc? Dan ga je eraan. Dat is wel voetbal. Dat is Ja, voetbal. toch? Ja, zeker, ja. Ja, punt. en je moet is gewoon voetbal. concluderen dat Je wou Ulte eens 0 rond. progressie heeft gemaakt. 0 progressie. Maar we moeten nou maar even zien. Vorig jaar niet, dit jaar niet. We moeten Maar goed. nou eerst maar even zien hoe het Henk de Jong dit alweer oplost. Want die heeft natuurlijk echt wel wat te doen. Weet je wat de Korbach dan altijd zei? Nou, Eerst maar eens zien, zei Blinde Maup. ja, is maar zien. Nou Ja. goed. Ja, Korbach zei in de rust ook. Balletje gaat lekker rond, man. Hè. Dan nog even naar de goede kleur. Nou ja, precies. Korbach zei ook, hoe laat begint het neuken? Dus nou ja, dan zijn we er weer. Ja, dat deed, dat deed hij bezwollen. Ja. Maar Ken je wat dat- ken je dat verhaal? als het Henk nou niet lukt dan? Ja. Wat dan? Is het dan de spelersgroep? Nee, kijk, laten we niet Eerst is vergeten. het Sjors, dan- Ik heb dit programma zijn we begonnen. Henk de Jong is geen Hans Kazan. Ja, oké. Ja, Hij kan niet toveren. Nee, dat denk en, ik ook ook niet, niet. en ook niet goochelen. Nee. Dus hij moet het wel met deze spelersgroep doen. Ja. Maar dan moet je Vorige week hebben wij gezegd, hier aan deze tafel, de reden waarom Sjors is ontslagen, is omdat Henk de Jong klaar stond in de coulissen. Was dat niet zo geweest, Daar stond wel druk op. er stond druk op. Ja. En jullie verliezen 5 keer, maar het blijft redelijk rustig. Ferry de Haan geeft aan, na 5 wedstrijden de trainer ontslaan, ik vind het wat vroeg. Ja. Bij Cambuur verliezen ze 3 keer op rij en er was paniek in de tent. Ja. Ja, maar dat komt natuurlijk omdat maar Henk dat heeft- klaar stond. Dat heeft er alles mee te dat maken. hele sentiment rondom die club te maken. Vind je dat hebben we- logisch? Nee, ja, maar nee, ik vind dat niet logisch. Alleen op het moment dat is mijn dat het duidelijk werd dat Henk de Jong weer fit genoeg was om trainer te kunnen zijn, was het wel het wachten op dit. Ja. Ja. Alleen op het moment dat Henk de Jong het nu ook niet voor elkaar krijgt, dan ga je waarschijnlijk zeggen als Henk de Jong fanclub Nee, maar dat kijk, het aan de maar- spelersgroep ligt. Nee, maar kijk, wacht even. Henk de Jong En dit communiceert... heb jij dus heel goed gezien, Ja, Luc. Mooi dat jij binnen, hoe lang zijn we bezig? 3 kwartier al de retoriek van Arjen de Boer te pakken. hoor. Dat vind ik echt mooi. Ik denk eerlijk gezegd Of dat is Henk de Jong dan ook niet geschikt? Ik denk dat Henk het wel op de rails krijgt. Ja, Nee, maar dat kijk, denk ik. maar Henk de dan, Jong... dat zal de oké. resultaten En als hij dat dan- voor elkaar krijgt, dan dan is- is hij echt een goede trainer. Ja, Ja, maar Henk de dan Jong heb je zegt ook gelijk iets op. anders. Hè? Henk de Jong zegt ook wel even, jongens, maar wij zijn absoluut geen club die bij de top 3 gaat spelen. Absoluut niet. Dat is wat hij zegt. Absoluut niet. Wij spelen tussen de nummers 5 en 8. En als we daar En een wie had beetje... dat al gezegd aan het begin van het seizoen? Ik. Oh ja, dat was je. Ja. Ja,
ik kom ook wel iets langer bij Cambuur. Maar Precies. mag ik dat Theo zeggen? de Topper. Theo de Topper, hè? Ja. Ja, dat is mooi. Maar wat zou ik nou zeggen? Godsallemachtig. Maar kijk, dus hij tempert die verwachtingen al. Want aan het begin van het seizoen hadden we toch iets van, misschien wel meedraaien in de top 3. Dan gaat dat in die eerste 3-4 wedstrijden best wel aardig. Hè? Dan pakken ze 7 punten uit 3 wedstrijden. Dan denk ik, dat gaat goed. Die weet hoe dat werkt. Dat is ook voetbal. Ja. Dan slaat het opportunisme aan de andere kant toe. Ja, en dan gaat het mis. Dus, maar Henk is geen tovenaar. Henk is gewoon een man van vlees en bloed. De spelopvatting van Henk de Jong is er een die wel uitgaat van aanvallend voetbal, druk zetten, spektakel. Het volk wat bieden. Hier die tribune zit met 10.000 mensen afgeladen vol. Nou, dat moet hij vooral volhouden. Precies. En, Kunnen we zo langzamerhand ook wat zeggen over de aankopen van Rijnen? Daar gaan we straks wat over zeggen. de aankopen van Rijn, ja, dat kunnen we wel zeggen. Ja. Ik wil eerst even Is naar de er keeperstrainer van aankoop van? Suriname. Oh ja. Ja, en dan weten wij natuurlijk allemaal over wie wij het hebben. Luc, Ja, over wie hebben wij het? Ja, Harmen. Harmen Couperus. Ja. Zeker. Jij hebt natuurlijk met hem gewerkt bij de Go Ahead Eagles. Daar was hij ook keeperstrainer. Zeker. En daar had jij 8 keer gescoord, meen ik. Met dank aan. Dag Harmen. Hey, goeiedag. Goeiedag, jongen. Hey, dus is in Suriname. Vertel eventjes, hoe bist je daar te Lonekam? Nou, eigenlijk heel simpel. Ik kreeg een telefoontje van Carlo Lamy. En die ging stopje en hij zei, worst het van mij hoe nemen? Nou, dat zie ik voor zitten. En dan is het clear. Zo simpel is het dus. Zo simpel is het, ja. En dan hoeft er net lang goed uit te tinken. Nee, ik moest alleen naar thuis even lezen. Nou, ze zijn natuurlijk blij dat ik zo nou en dan eens even goed ben. Dus wie prima. En hoe goed is dit Suriname? Waar is je hem sterspeler? Geraldo Becker. Geraldo Becker. Oh ja, wacht even. Ja, Junior Geraldo Berlin, hè? Geraldo Becker. Aanvoerder ook, hè? Aanvoerder, Ja, ja. En volgens mij Scoorde ook nog 2 wat oudspelers van Heerenveen erbij, Harmen, of net? Ja, Mitchell Tevreden is er dan nog bij, maar die hier nog geen club. Dus die is nou net selecteerd. En Jannik Wildschut zit erbij. Oh, ja. En Slagveer nog? Luciano Slagveer ook nog? Ja, maar die heeft de blessures van. Die is wie ik net selecteerd. Die wie er net bij. Oké, en dan is er... Pardon? Van Haan. Warner Haan. Ja, want ook is natuurlijk Ja, keeperstrainer. heb ik nog. Ja, zeker, zeker. Want Warner Haan en Kenneth Vermeer, klopt het dat? Nee, ik ken het zien papieren met net in orde. Dus dat wordt een heel moeilijk verhaal. Dus we hebben Joey Roggeveen van Den Bosch erbij. En we hebben een hele talentvolle jongen van Krek 18. Hebben we hier van Robin Hood, Suriname. Oké, en je wil je natuurlijk graag kwalificeren voor het WK in 2026 in Mexico, Amerika en Canada. Hoe stel je hem ervoor? Nou, we zijn groeiende. Er komen steeds meer spelers die het wel toestemming krijgen om erbij te komen. En dat zijn Ricciano Haps, Kenneth Paal, dat soort jongens. Dus dat is wel interessant. Nou ja, en dan neemt krijg de naam dat het georganiseerd wordt. En dat zijn nu zijn directe concurrenten, die doen net mooi, omdat ze al plaats binnen. Dus, Ja, dat toch gewoon is wel, 84 landen maar onder het WK als in Amerika en Canada en en dat Mexico. doe ik nog, ja, inderdaad Rolf, dat doe ik nog meer ploegen mee. Dus ja, de kans is redelijk groot. Ja, Ja, Couperus dus op het WK. Couperus op het WK, jongen. Is dat een jongensdream, Harmen? Nou ja, dat liep het me wel een mooie uitdaging. En draaien we net omheen. En vannacht gewoon voor 0-1 woe van Granada. Oh, Ja, Ja, we hebben juist een hele goede wedstrijd voetbal. Trouwens van de week ik. Alleen nog, ja, toen hebben we s'avonds volle kansen gemist. Dus ja, dan win je geen wedstrijd. Maar juist die jongen weet het heel erg goed. maar je bent dus gewoon heer en meester, je winnen van Grenada. Dat lijkt volgens mij, kijk, Bob, Trinidad en de Baaghogen, toch? Ja, Grenada ben we een paar weken niet geweest. Dat is krek op stapstien en folder. Zo mooi. Het wetter wordt nooit blauwer en de stroom wordt net wieter. Dus dat weer prachtig. Oké, en in die pool, ik begreep Jamaica en Honduras in Bob Owen. Ja, maar dit is gewoon de Nations League. Dus je moest die kwalificeren of erin broeren. Nou, dat hebben we die in. En dan komt ze in een gunstige loting straks richting het WK. Oké, ja, ik zit nou te zien naar Roelof. Roelof heeft even wat mooie plaatjes opzocht van Grenada. ja. Hij had bestuurde me 2-3 weken geleden wat foto's van het strand op Grenada, waar je op dat moment ziet. Ja, dat is inderdaad wel een mooi plaatje. Het is toch wel afzien, Harm, hè? Ja, ik kijk hier Roelof zitten. Net zeggen dat ik er niks ding natuurlijk. Het is weer een hut op werk. Ik zag alleen maar strandfoto's voorbij komen. Maar daarom had van de week ik maar één speler in Haiti. Dat was natuurlijk wel een schande. Ik zat de keeperstrainer wel onder druk. Ja, dan sticht je het onder druk. Dat is inderdaad weer. Maar juist erin met het 0, dus ik mag even bloeien, denk ik.
Ja, maar dat is natuurlijk winnen. 4-0 van Granada winnen, dat staat natuurlijk als een huis. Maar hoe groot is nou, Scasto in percentages, hoe groot is de kans dat wij die Asencien mij joggen mooi Suriname op het WK? Nou, dat is eigenlijk net in te schatten, want je bent niet afhankelijk van wat er bij een bond gebeurt, wat die meesten nog gedoppen. Dus net iets zozeer van de resultaten. Dus je weet het net. Dus ik pak gewoon iedere interlandperiode dat ik hierheen mooi, pak ik mooi. En daar geniet ik van. Nou, dat is echt trainersantwoord dit, hoor. Daarvoor bellen we je niet wakker in Suriname. Het is ik naar het WK of de trainer eruit. Zoiets willen we horen. Ja, nou dan gaan wij naar het WK. Oh, lekker man. Goed zo. Hey, en ik is nou weer om naar Friesland. Harman, straks nou aanstaan op Vleer terug. Ja, we gaan nou direct naar het vliegveld af. Oké, nou in ieder geval hartstikke bedankt dat je even onder de telefoon komen woedest. Hoe wie het om te werkje met Luc Brouwers trouwens? Laatste vraag. Ja, Luc weer prachtig werken. Ja, een goede keeper ook. Ja, net omdat hij daar zit, maar Luc is hier niet heel graag heel goed werken woer. En daar hebben we een heel soort profijt van gehad. En hij nam oren jongens daarin mooi, dus dat is top. Wel een vriend van de trainer, toch? Is dat zo? Nee, dat was een stelling voor Arie in de Boer, maar ja. Harmen weet wel beter. Harmen weet wel beter. Ja. Harmen weet ook dat ik vaak zat op het matje ben geroepen door de trainer. Oh ja? Nou, dan gaan we daar even op door. Ja. Harmen, dankjewel jongen. Dank dat je even op de telefoon komen woedest. Ja, graag gedaan. Succes daar. Goeie reis. Hoi hoi. Hoi, hoi, hoi. Doei. Waarom moest jij op het matje komen? Ja. Nou geef ik jullie weer... Ja, dat is toch even... Momenten als ook het fragment met Pelle. Dat temperament, die pit, dat zit er wel in bij mij. Ja. En daar kan ik het soms niet mee eens of niet mee eens zijn. En dan ben ik niet te beroerd om van me te laten horen. Alleen dan zegt de trainer na de training soms wel van... Ja, doe even rustig aan of denk even na wat je zegt. Of, ja, dan corrigeert hij mij soms wel. Ja. Oké, maar dan hoef je niet aan het draaiend rad te draaien. Nee, zo van, wat voor, nee, dat is als je te laat komt of je niet aan echt de regels houdt. Maar dat is geen reden om aan een rad te draaien. Oké. Jouw voorganger, laat ik het Bremen jouw voorganger noemen, die had wel eens wat moeite met Kees Halilovic. Ja, dat begreep ik. Ja, ik heb dat zelf natuurlijk. natuurlijk niet echt meegekregen. Nee. Daarvoor was ik ook tekort bij de club. Maar ik begreep dat dat niet altijd boterde. Nee. Maar waarom, weet ik niet. Nee, snap ik. Maar er was nog wel kritiek op Kees van Wonderen natuurlijk. Vooral omdat ze dan 5 keer verliezen. Mijn verwijten was dan meestal wel dat het niet concreet genoeg werd, die kritiek. Een van de kritiek was wel, er is geen chemie tussen de trainer en de spelersgroep. Hoe zie jij dat? Ik bedoel, ik snap Maar dat vond je zelf een containerbegrip steeds. Ja. En nu stel je dezelfde vraag aan Luc. Nou ja, ik snap dat jij niet gaat zeggen dat het er niet is. Nee, maar kun je er iets over uitleggen? Een eerlijk antwoord van mij is dat ik niet binnen de spelersgroep merk dat de trainer onder druk staat. Dus het is niet iets wat de spelersgroep zeg maar uitspreekt of in gesprek is met bijvoorbeeld Ferry over de baan van de trainer. Ik denk dat de trainer... slim genoeg is om inderdaad te beseffen dat in de voetbalwereld je baan... Stel op het hakblok ligt. Ja, precies. Als je een aantal keren verliest. Maar dat komt naar mijn mening niet vanuit de spelersgroep vandaan. Dus of mensen hebben betrouwbare bronnen binnen de spelersgroep waarvan ik niet op de hoogte ben. Maar als ik vanuit mezelf spreek en hetgeen wat ik zie, is dat niet het geval. Nee, want er wordt wel gezegd, hè, de trainer is vrij veel eisend. Hij is veel eisend en weinig complimenteus. Wanneer heb jij voor het laatste complimentje gehad van Van Wonderen? Ja, het is maar waar je naar op zoek bent ook. Hè. Ik hoef niet dagelijks... ik ga niet het trainingsveld op met van... Nou, ik hoop vandaag geen compliment te krijgen van de trainer. Nee. Dat is niet mijn insteek. Maar als je je stinkende best hebt gedaan en hij heeft alleen maar kritiek... en hij benadrukt alleen maar de dingen die beter kunnen... is misschien ook wel eens vermoeiend. Zeker. Ik denk dat daar een gezonde verhouding moet zijn. En ik denk dat Henk de Jong daar bijvoorbeeld weer fenomenaal in is... in het geven van dat soort dingen aan de spelersgroep. Echt die chemie. En de Kees van Wonderen is inderdaad heel erg perfectionistisch. En dat kan soms dat je denkt van ja, je mag ook wel tevreden zijn met hetgene hoe het ging. In plaats van de andere kant te belichten. Maar ik ben zelf niet zo gevoelig voor een trainer die mij niet zo heel veel complimenten geeft.
Op het moment dat jij in de basis wordt gezet, is dat eigenlijk het grootste compliment wat je kunt krijgen. Want dat betekent dat hij vertrouwen in je heeft. Op het moment dat hij dat niet meer doet, ja, dan... en ook niet meer tegen je praat, dan moet je je wel gaan afvragen van, klikt dit nog? Maar ja, ik sta daar zelf wat anders in. Ja. Jou zou wel eens complimentjes, Roelof? Ik vind dat je het echt leuk doet tot nu toe. Daar kwam ik ook voor. Ja. Volgende week weer in de basis. Je bloei ik helemaal op. Ja. Maar dan moest het toch heel graag hebben over Eetje en Rijnen. Heel graag. Ja, toch? Heeft het een complimentje voor Eetje en Rijnen? Kaskili, hè? Ja? Kaskili. Ja. Echt een leuk bekje. Dat vind jij een leuk Ja, bekje? vind ik een leuk bekje. Rechtsback, toch? Niet? Ja. Die is wel een goede wedstrijd. Lekker Heb je bekje, gezien hoor. gisteren Ja, even? bekje, ja. Den Bosch. Vond Dordrecht ook. Al het gevaar Eerst van... aan Bos. En Ja, toen, ja, precies. eerst Tegen even- Dordrecht werd hij Bij Dordrecht werd je alle hoeken van het veld gezien. Vond ik wel een goede Toen wedstrijd. ging alle goals van Dordrecht kwamen via Dat is Casilli. één fout Nee, gemaakt, nee. inderdaad. Het was een incident. Oké. En voor de rest... Maar over Eetje en Rijnen. We zijn er nog niet, toch? Nee. Nee. Voor de rest. En voor de rest van de spelers die hij gehaald heeft. Oké, El Hilali, Italiaan. Maar Jong. zie je het nog niet. Hij werd nog in de spits gepasseerd. Ja. Moet niet doen. Nee. Is geen spits. Nee, maar ja, goed. Want het is een nummer Weet je, 10. ja, Het is- Smit het en is Udrich waren meer erin natuurlijk. achteren. Oké. Nee, je moet 19, 20 jaar, jong, hè? Hoeveel wedstrijden hebben we nog gewonnen, Jochen? 10. 10. Ja, dus ik vind ook bij sommige spelers dan niet te strepen doorheen. Hè, zo simpel is het ook Nee, wel. oké, maar we gaan ze even Ja, na. Dus, ja. dus Ja. Hilali. Maar ik vind die Ali, moi, voorlopig, een 5. een 5, zegt hij. Milan de Koe. Een 4. Vrij laat bij de selectie. Die speelt voorlopig niet, dus een 4. Was dat... het Maar jongens, dit is komen. wel heel erg op basis van één wedstrijd. Ik wil graag Nee, meer van ja, Eetje en nee. Rijnen. Wat vies je van hem als technisch directeur? Want hij is technisch Dat zijn we nu directeur. gaan doen. Ga het lijstje even door. Verder de Jong. Nou, 6, die zie ik wel, ja. Goeie middenvelder, toch? Er moet wel wat meer komen. Van Willem? Maar- Ja, die was heel vroeg. Hè. Die heeft nog 4 wedstrijden Ja, die is nog geblesseerd. geblesseerd. Kunnen we Ah, niet die veel geef ik geen cijfer. Thomas Pol. Oh, dat vind ik nog niet meevallen hoor. Die wil psycholoog worden. hè? Oh, Als je ziet hoe hij nu verdedigt, dan zijn we voor over 3 jaar allemaal klant. geef ik een 5 voorlopig. Maar ja. Oké. Kaskili een 8 trouwens. Maar wat denk je van de jeugdspelers die contracten krijgen bij Cambuur? Ja, Wietse Kooistra is de Johan Cruijff van Nou, Wiebe Cambuur, Kooistra natuurlijk. ja. Wiebe Kooistra, dat is het grote talent. Ja. Hè? Dus, maar ik zag gisteren die Marcel Schaapma spelen bijvoorbeeld. Goed hoor. Ja. Dit echt goed. Maar Rijnen die zei dus gewoon dat er genoeg kwaliteit zit in deze groep. Vies je dat ook? Nou, voor de doelstelling die er dus kennelijk is, die het Henk Utrecht. Achtste. Ja, is ja. Nee, ja, En vies je dat ook, Roelof? Want op begin de Ja, nou ja, de 8e. Ja, 8e Nou, kun je, tussen 8e vijf kun- en 8. 8e kun je hier wel mee worden. Nee, maar als je de 5e, 6e begroting hebt en je bent net geregendeerd, mag je wel iets meer verwachten dan de 8e hoor. Ja, oké, dat zeg ik ook heel vaak. Maar dan, vorige week zei jij van, het is absoluut geen schande om te verliezen van Dordrecht en van Jong Nee, PSV. maar dat zijn, Nee. dat zijn twee verschillende dingen. Eén, als je begint het seizoen en je bent degradant en je hebt 65 begroting, dan vind ik dat je moet gaan voor, laten we zeggen, 4e, 5e plaats minimaal als doelstelling. Als je dan vervolgens kijkt naar de kwaliteit die de ploeg heeft, ja, daarmee kun je wel eens 8e worden. Dat vind ik wel, maar ik vind het niet zo'n wonderploeg. Maar dan zeg je dus eigenlijk dat Eetje en Rijnen het niet zo goed gedaan heeft. Dat klopt. Ja. Oké, maar ik hoor niet alleen maar voldoendes over tafel gaan. Hoeveel voldoendes heb je gehaald Nou, dan? en Casilli kreeg een 8. Ja, dat was de enige. Ja? Je moet ook gewoon wel een beetje leren Oké, laten. nou ja, goed. Nee jongens, Cambuur Cambuur is als de energievoorziening. Het zit in een transitie. Ja. Ik vind Maar wat vies je dan van Eetje en Ja, Rijnen? ik vind Etienne Rijnen, die doet goed. Ja? Ja, Etienne Rijnen doet Hij heeft goed. dan 0 charisma. Ja, maar dat Moet is dan weer smakelijke kritiek. Hoe hij zich zeg maar profileert op de camera, zoals je vorige week ook. Is Henk de Jong een optie? Ja, hij is werknemer bij Ik de vond hem club. hier aan tafel best wel goed. Hij kwam er niet zo goed uit, omdat jij hem rare vragen stelde. Ja, ik Aan vond tafel hem, was hij niet goed. Ik vond hem Nee, maar jongens, wat is nog? best wel goed, zeg ik. Maar in dat interview vorige week vond ik ook wel. Dan denk ik, zuchten, steunen, puffen. Oh. Weet je, vorige week zei Eetje en Rijnen, de voorbije maanden kenmerkten zich door wisselvalligheid. Met hoge pieken en diepe dalen. Dan denk ik, welke hoge pieken? Ja, een technisch directeur is natuurlijk ook voor de lange termijn. Dus je moet ook op een langere termijn je moet beoordelen. Maar op basis van wat hij nu gehaald heeft, daar word ik nog niet heel erg enthousiast van. Nee. Mag. Oké. Mag. Hey jongens, ik heb kaartjes voor Heerenveen VVV Venlo. Zitten de mensen daarop te wachten, denk jij, Luc? Zeker. Ja, denk ik ook. Ja, natuurlijk. Maar dan moeten we altijd even een prijsvraagje aan... en dat mag jij dan doen, Geert. Ja, natuurlijk. Want dan zoek Op jij de camera. Ja. En dan doen we eventjes de vraag die erbij hoort. Welke Friese jongen voetbalt er bij VVV? Ja. Toch? Friese jongen, weet jij het antwoord? Friese jongen, voetbal bij Heerenveen. Bij VVV. Zei ik bij Heerenveen? Nee, Ja. ik denk dat ik het verkeerd Hij zou bijna naar Cambuur komen. Ja.
Maar goed, Maar dat vertellen we Moet niet ik even verder, want dan nadenken. ga je Misschien vergeten. dat jij denkt er even over na. Waar moeten we dat hinsturen, de meesken? Dan moet ze even sturen naar sport@omroepfriesland.nl en daarbij even het goede antwoord vermelden. Welke speler uit Friesland speelt op dit stuit bij VVV Venlo? Sport@omroepfriesland.nl. Doe het snel, we hebben er 2 uit. Die krijgen de kaarten. Dat doet hij goed, hè? Dat doet hij goed, hè? Daar is je voor gemaakt. Ja, daar is hij voor gemaakt. Dat hij vaker die camera pakt, hè? Ja, dat is goed. Ja, doet hij goed. Hey Luc, jullie staan jij. nu, jullie staan nu 13e. Ja. Jullie hebben natuurlijk 5 keer op rij verloren. Een puntje gepakt tegen NEC. Nu straks uit naar AZ. Dat zal wel weer de succesvolle 4-5-1 formatie worden, denk je niet? Ja, ik denk dat wel de formatie is waar we op terugvallen inderdaad. Na Twente, of sinds Twente eigenlijk. Ja. Waar het best goed ging eigenlijk, hè? Ja, ik denk dat we daar met Vlagen echt wel gewoon ons plan heel goed uitvoerden. In principe kan ik me heel weinig kansen herinneren van Twente. Ook van ons overigens hoor. Dus, maar dat is wel een beetje dat was de insteek van die wedstrijd. Ja. Dat we even met een goede verdedigende basis gingen spelen. Nou, ik denk op NEC denk ik dat je moet winnen. Dat je dat het Had je ook verdiend? Ja, had je ja, dat verdiend. het terecht was geweest. Als Wat we gebeurt er, Luc, in dit, sorry, even onderbreek. Wat gebeurt er met Heerenveen als jullie op voorsprong komen? Dan heb ik het idee dat het verkrampt of zo. Maar dat idee had ik helemaal niet, want ik denk dat we nog wat goede kansen kregen met Van Amersfoort na onze 1-0. Volgens mij kwam die nog 1 op 1. Ja, dat weet jij zeker, want jij gaf zelf de paas. Nee, precies. En daarna kreeg je nog eentje wat meer van de zijkant, waar die nog een Dus schot wat ik had. vertaal als een soort verkramping, dat ervaar jij in het veld niet. Nee, niet dat dat... ja, ik vond dat de afgelopen wedstrijd zeker niet. Omdat Maar ik, waarom? Je moet als je hem afmaakt, dan je kunt hem afmaken, hè? ja, maar dan moet je je kans afmaken. Ja, maar dat je ze niet afmaakt, betekent niet dat het een verkramping is, toch? Zat je niet Dat is zat je een beetje in twijfel misschien over... Ik denk over... richting het eind van de Ja. eerste helft, op een gegeven moment, we hadden heel veel energie, best wel veel drukmomenten Ja. de hele tijd. Nou, op een gegeven moment moet je ook, kijk ook naar de klok, en moet je ook wel een beetje met je verstand gaan spelen. En dan ben ik zeker een speler die denkt van, nou weet je, het is gewoon even terug, accepteren dat je nu even niet dat hoge druk zet, of wat de supporters dan heel graag willen zien, maar gewoon dat je die 1-0 over de streep trekt richting de rust. En dat we dan staan te slapen bij een lange bal en dat dan direct een goal wordt. Ja, Jij bent uit je plaat gegaan in de kleedkamer. nou, dat zorgt wel voor een bepaalde moedeloos gevoel. Van, ja, dat je denkt van, ja, je hebt zo een goede eerste helft gespeeld, vond ik, met heel veel kansen. En vooral de eerste half uur vond ik was dat goed. we er heel kort op Ja. zaten en heel veel energie in de wedstrijd legden. Ja, en als je dan door zo'n treffer, volgens mij was er nog 5 seconden op de klok, ja, nog op 1-1 komt. Ja, Ja, dan snap ik wel dat je in de tweede helft een beetje gaat denken van... Nou ja, ja, en terwijl ik nog steeds vond wat er dat ook wij gebeurt, we gaan niet verliezen hier. eerste kwartier weer goed uit de startblokken kwamen. En denk ik dat wij, het publiek ging er weer achter staan. Ik denk dat we daarin goed begonnen. Op een gegeven moment zie je wel, van ja, richting het eind van de wedstrijd, ook met wat wisselingen, Walmar gaat eruit, wat wisselingen in posities. Zie je ook wel dat je een beetje hinkt op 2 gedachten. Van ja, we zitten niet in de fase dat we zeg maar ons zo prettig voelen en ons zo comfortabel voelen dat we denken van we gaan drukken. Ben je ook wel weer bang voor dit tegendoelpuntje, zeg maar, dat je hem verliest. Maar tegelijkertijd zit je ook weer van ja, hallo, maar we zijn aan het publiek wel verplicht om hier te winnen. Ja. Om in ieder geval te tonen dat we willen winnen. Dus ja, dat maakt het richting het eind van de wedstrijd wel moeilijk. En wie moet dan de ploeg op sleeptouw nemen? Wie moet dan zeggen van oké, nu gaan we toch door. Of we zakken wel in. Denkt de hele ploeg er hetzelfde over? Of zit daar ook nog, denkt er nog één aanvallend en de andere die denkt verdedigd? Dat zie je ook wel vaak, dat het een beetje uit elkaar valt dan, hè? Ja, wat je op een gegeven moment ziet is dat de structuur een beetje verdwijnt Ja. in de ploeg. Is, Ja. inderdaad, jongens gaan hoog druk zetten, terwijl de laatste linie bijvoorbeeld... De laatste niet achterloopt. blijft hangen. Bij wijze van spreken, ik noem even maar een voorbeeld, Ja. maar dat zie je dan wel eens gebeuren. Ja, dan is de bedoeling inderdaad dat, ik denk jongens als Sven van Beek, als Tom Haaien, ik denk dat ik daar ook een rol in kan nemen. Andries. Andries zeker, alleen die staat dan wat verder weg, dus dat is soms wel wat moeilijker om voor hem mensen te bereiken. Maar die dan het structuur terugkrijgen in het elftal. Maar dat is misschien dan nog de stap die we moeten nemen ook. Ja. Want wat is er mogelijk? Want we horen net bij Cambuur is dan de doelstelling 5 tot 8, tot en met 8. Wat vind jij realistisch voor Heerenveen?
Nou, ik vind dat wij gewoon play-offs moeten spelen. En dan ga je richting plek 8, denk ik. Dat je daar moet kijken. 9 waarschijnlijk ook nog. Hè? Volgens mij 9 plekje in verband met bijgekomen. de nieuwe Die moeten wel play-offs kunnen tickets. halen, vind Dus, ik, hoor, met dit en, elftal. en daar heb ik ook alle vertrouwen in. En dat gaat ook gebeuren. Vorig jaar is dat ook gelukt. De trainer had volgens mij voor Twente nog een schema gemaakt. Met daarin een overzicht hoeveel punten we vorig jaar tegen die ploeg hadden gepakt. Die we op dit moment ook hadden getroffen. En dat was evenveel op dat moment. Oké. Alleen omdat Vorig dat jaar nu- was ook geen geweldig seizoen. Nee, weet ik. Maar omdat het nu 5 wedstrijden achter elkaar gebeurt, wordt dat nog meer vergroot dan dat je die wedstrijden verliest gedurende het seizoen, zeg maar. Maar je moet altijd meer en supporters verwachten meer. Dus het seizoen vorig jaar was dat. Nou, dan moeten we weer daarin. Maar ik heb er wel vertrouwen in, hoor. Ja. Wat het wel is dit seizoen is dat... kijk, ik vind altijd dat het realisme bij de Heerenveen publiek niet helemaal juist is. Omdat ze nog een beetje leven in de subtop realiteit. En Heerenveen is inmiddels plaats 8 tot 10 qua spelersbudget. En het gat richting de clubs daarboven financieel is veel groter dan de clubs daaronder. Dus je ziet het nu aan Utrecht bijvoorbeeld. Maar ja, Groningen is daar tussenuit gevallen. Vitesse is ook geen wonderploeg. Utrecht staat qua financiële begroting ook ver boven Heerenveen, maar staat nu aan laatste. En zelfs Ajax staat eronder. Dat zijn 4 clubs die wegvallen. Als je dus de 9e begroting hebt, kun je ook zomaar 5e worden. Het is wel heel optimistisch, maar het is wel zo'n seizoen waarvan je denkt, hey, als het dit keer een keer gaat gebeuren bij Heerenveen, Europees voetbal halen, dan zou het dit seizoen kunnen, omdat die clubs daarin uitvallen. Maar jij denkt dat Utrecht en Ajax niet meer straks de weg omhoog gaan vinden? Nou, ik zat wel... Die gaat toch niet echt degraderen naar de KKD? Nee, nee, dat denk ik ook niet. Maar wacht, bij Groningen ook zeggen we dan altijd, hè? Ik vond Utrecht-Ajax is het zondag, hè? Als Utrecht die wint, kan zomaar, hè? Utrecht wint wel eens van Ajax. Is het Ajax onderaan? Nou, en dan is de week daarna is PSV-Ajax. En als Volendam 1 van die 2 wedstrijdjes wint, dan staat Ajax serieus laatste. Dat is best wel een realistisch scenario. Dat Hij heeft ook met de wedstrijd van RKC te maken, hè, dat die nog niet erbij bijgekomen is. Klopt. Ja. Die is in Maar principe... toch bijzonder dat Voor, hè? Ja, staan ze volgens mij nog 8 minuten op de klok. Dus in principe, je moet niet te vroeg juichen, maar kun je die er wel bij. Nee, maar Jij kijkt veel voetbal, hè? Ja, jij, dat merk ik. Ja, Jij wel kijkt veel liefhebber, hè? voetbal. Want jij zei, toen wij net naar binnen gingen hier in de studio, zei je ook van, ja, ik heb gisteren Cambuur gekeken. Ja, ik vind dat Ah, dan dan ben je heerlijk. liefhebber, hoor. Gewoon zondag dan ga ik eerst Willem II FC Den Bosch kijken. En dan lig ik toch op de bank en denk ik, kwam weer naar Mag ik even- Ja, lekker wel. Want jij maakte jongens, je debuut. Ja, je wilde wat zeggen. Ik moet maar even iets opbiechten. Oh jee. Want ik weet niet wat er met mij gebeurd is, maar ik heb een heel stuk van Telstar MVV zitten kijken. Ja, daar heb ik wel moeite mee. Dan moet ik toch wel een beetje... Ik dacht van, wat is er met mij aan de hand? Ja. Ben ik levensmoe? Ja. Verveel ik mij nou zo erg? En ik blijf er wel van zitten ook. Want ik denk, nou, toch even kijken. Maar was het een leuke wedstrijd? Want MVV... Nee, fuck af. maar ik denk toch Ook even een kijken. Want MVV is de tegenstander van Cambuur voor de beker. Ja. En dan blijf je toch even kijken. Ja, sommige mensen hebben dat. Maar jij maakte je debuut voor Den Bosch. En toen was je nog maar 16 jaar. Ja, toen was ik eind 16 inderdaad, Ja. bijna 17. Dat is echt bijzonder jong. Ja, ik was jong. Zijn Ja. er niks beters? Nou ja, ik denk dat ik... ik treed al best wel vroeg mee met het eerste inderdaad. En ik denk dat dat ook gewoon een blijk van waardering was, zeg maar. Je werd gezien als een groot talent. Ja, op dat moment zagen ze hem inderdaad als een groot talent. En ik denk dat je dan ook dat een club het ook goed doet, omdat ze het jongens dan ook zeker hun debuuten gunnen. Wie was het toen trainer? Was dat René van Eck, denk ik. Oké. René van Eck. Ja, Lang is de broer van geleden. Jos. Je bent nu 25? ja 9 jaar geleden. 9 jaar geleden. 9 jaar geleden. Maar Roelof. quizvraagje voor Roelof. Oh. Tegen wie maakte Luc Brouwers zijn debuut in de Eredivisie? Ja, Cambuur. Ja, nee, ik denk het niet. Oh. Nee, weet jij het? Nee, ik weet het niet. Nou, zeg het zelf maar. Dat was tegen Jong PSV. Nee, toch? In de Eredivisie. Oh nee, in de Eredivisie. Eredivisie. Oh, je debuut in de Eredivisie. dat Debuut bedoel in de Eredivisie. je? Oh. Dat was wel tegen Heerenveen. Tegen Heerenveen. Dat was, En toen scoorde Halilovic, scoorde die. Oh, die scoorde. Ja, precies. Ja. Maar goed, Ik dacht dan... dat je Den Bosch bedoelde. Van Ja, ik ook. Ja, dacht ik ook hoor. Ja. Nou ja, maar goed, dan kan je maar beter toch... Die andere, ja, die andere vraag hadden wij wel geweten. Ja. maar ja. Ja, dat is het zo. Wat zoek je op, Roelof? Je zoekt wat op Ja, Google. Wie was de trainer in? Echt, ja, even dat kijken, is- dat is 9 jaar Ja, geleden. René Ik heb van Eck. René van Eck, ik ja, heb dat William is- Vloed gehad, Wil Boesen, Paul Erik Beekmans van der heb je Ven. ook nog gehad. Paul Ja, die is Beekmans. volgens mij een interim coach. Die is interim geweest. Ja, Heeft bij hij gevoetbald, hè? Ja, weet ik zeker. Ja. Ja, want jij voor de voetbalquizjes... Hij is dan, de assistent erin geweest. Heb je Ruud Keizer ook nog meegemaakt dan? Want die zat nee, er nog die net heb ik voor. niet mee. Nou, dat zal het René van Eck zijn René geweest. van Eck, ja. Ja, is van echt geweest. Oké, jongens. Leuk man, leuk dat we dat aan je weten. Ja, pakken we toch weer mee. Laatste vraag, jongens.
Gaat Nederland winnen van Griekenland vanavond? Ja, ik zeg van wel. Ja? Ja, zeker. En Geert? Ja, we gaan Ja? wel winnen. Maar Roelof, leg even simpel uit in 2 regels. We hebben vanmiddag geluncht. En ja, er is een vangnet, hè. Er is een vangnet. Mocht, Kijk. wat gebeurt er als Kijk, Nederland als Nederland verliest? nou derde wordt in de pool, en dat kan zomaar, dan heb je dus nog de herkansingen. Dat is heel simpel uit te leggen. Want je hebt dan dus de Nations League. En Nederland won dus de pool in die Nations League. En alle poolwinnaars, behalve groep D, die mogen meedoen aan die play-offs. En daar zit Nederland bij. En dan is dan natuurlijk weer de vraag tegen wie moeten ze dan. Nou, dat moet dan dus tegen de 4 groepwinnaars van op niveau B en de 4 groepwinnaars van groep C. Groep D niet. Estland staat er bijvoorbeeld bovenaan. Maar Roelof, is niet Estland 2 komt dan wel regels, hè, weer- Hiekso? komt daar wel weer bij op het moment dat... dat is Nou goed, bedoel, laat maar. dat is Jongens, we dan- zijn dat toe is aan wel de... een vangnet. Wie wordt nou waarschijnlijk de tegenstander van Nederland als Nederland derde wordt? Nou ja, dan komen Waar ze sowieso in komen de we- play-offs, maar dan heb je een halve finale en een finale. 1 duel. En nou, dat kunnen ploegen worden als... Kroatië. nee, Kroatië dus niet, want die zijn ook geplaatst dan. Nederland ook. Ja, het is... Dus dat worden landen als... Griekenland. Nee, Griekenland is dan... Nee, die is dan weg. Jongens, we zijn toe aan de overdenkingen. En dat is altijd het laatste onderdeel, Luc. Iedereen krijgt 1 overdenking. Je moet er antwoord op geven. Je moet kiezen. En we komen er Niet op terug. We komen er niet op terug. Niet. Geert, Tita Tovenaar of Henk de Jong? Henk de Jong. Natuurlijk. Roelof, kaal of krulletjes? Ja, krulletjes. Krulletjes. En Luc, op 6 of op 10? op 10. Op 10. Mag je dank zeggen. Vond het leuk dat je er was. Hartstikke bedankt. Ja. Na je weekend dan ben we er weer. Maar weer een hele nieuwsgierige gast. Een speciale gast, mag ik wel zeggen. Graag dan. Na je weekend.